Voor de derde keer op Riegen slag het Jannik de Jong van de Gediek om de Europese titel Gersbaanraces binnen te halen. Een verslag van Germ Steenekes. Zo wat een thuiswedstrijd juster van de nummer 2, Jannik de Jong. De finale van het EK werd verrieden in Staphorst. Van de boetekant daar nooit binnen komt Jannik de Jong heel goed in die startboy. Hij snijdt er ook het veld in en had dan voortdurend de leiding te pakken. Jannik de Jong helde de A-finale, troch 3 van de 4 series te winnen en 1 keer tweede te worden efter de Brit James Shanes. En dat weer dan ook zijn grootste concurrent. Hier kan hij de ideale lijn volgen, omdat hij de leiding had. Snijdt de bochten goed in en waait dan uit naar boeten, zodat de concurrentie geen kans had om hem in te herrien. Maar wat is in herrien? Hij had al een 10 meter te pakken op James Shanes. En dan liet het wel beslikken. Hij hoeft alleen maar op de motor zitten te blijven. Twee keer achter elkaar waard Jannik de Jong al Europees kampioen. En hier zit zijn tweede titel eronder te komen. De Brit had geen kans meer om dichterbij te komen. En zo riet Jannik de Jong onbedriegen naar de winst in deze finale. Volgen terug James Shanes en Stefan Kat uit Duitsland. Het wichtigste bleef de start en het terugkomen van die eerste bocht. Maar ja, dat wie eigenlijk zo hele dag al wat zo. En ja, ik weet van mezelf dat als er hier voor me zit en dat ik nog wel eens wat goed kan maken. Maar die Shanes, die wie gewoon te snel. Die moest ik gewoon direct daarmee uitrekenen en ja, dat is te lachen. Zorg voor de volslijne finale en het volslijne interview met de Europees kampioen op omroepfriesland.nl of de omroep-apps.